Welkom bij naar Chill React. Yes. Wij gaan nou reageren op harde werkers. Ja, Is dat een harde werker? dat denk ik wel. Ja? Wij werken heel de nacht bij Chill. Ja, dus daarom heb ik video's. Ja, nee. Ik zou zeggen, jou vast een duimpje. En Yes. dan gaan we lekker beginnen. Gaan beginnen. Oké jongens, en... Ja. Amazing people. Nice. People are amazing. Hey. Wat? Die houdt samen de fiets. Nou ben ik niet bij. Wat die? Hey joh. Oh shit, de draaft hij in. Oh shit, oh! Maar Oh waarom, shit, hij gaat het nou, oh! waarom draaft hij? Omdat ik een fiets heb. Waarom Of heb een ik... fiets neemt. Oh, dit is zo'n ice cream maker. Ziet nou wel een beetje wetterig uit. Ja, het is lekker. Heel. Of wat hudder. Het ziet er nog steeds nog vies uit. Hoe wit het ijs? Oh shit, nou begint het al wat lekker te doen. Het is gewoon ijs. Het is gewoon heel zacht ijs. Maar hoe wie het is smolten en nou wat het. Omdat die onderkant van de ijs is maken. Hij zit gewoon op een dikke ijsvriezer. Zit hij gewoon te... Ja. Oh shit, nou zit het er goed uit. Dit ziet er leuk uit. Maar hij is nog net echt... Hij is gewoon normaal aan het werken hier. Hij is gewoon normaal aan het werk. Ja. Shit, deze... Dit is gewoon majoret... Oh. Toch majoretten. Shit, dit is snel. Hier van de binnenkant en hier van de Oh, bovenkant. Shit. nice. Shit, dit noemt snel. Wat? Oeh. Muziekje, hè? Oh, wat? Huh? Die vrouw doet het gewoon. Powervrouw, yeah. Oh, wat shit. Huh? Ze gooien gewoon maar... Oh! Wat doet deze man? Wat doet hij? Wat papiertjes? Is papiertjes nou aan het vouwen gewoon heel goed? Wat een hutwerk. Wat is dit? Wat doet er? Wat doet die jongen? Oh, die is Wat zo'n is dat? kokosnoot aan het pellen, volgens mij. Oh. Shit. Oh, je hebt een kokosnoot pelt. Wauw. Als je deze keer wel snel een stritten leest trouwens. Ja, dit is goed. Spierwerk, hè, dit. Wist heet hij gebukt? Oeh, shit. Oh. Oh, hij maakt het ballen. Oeh. Ik moet mooi slaan. Oh, In dit stakballen. weet ik net. Stelten. Oh, shit, ik ben aan het schilderen. Shit, dat is toch... Wat hij is goed! niet hadden, dat is toch stelten. Welk dol schildert dit sowieso net? Wat slim. Dat is zo smart. Maar ja, als hij verder op is, dan... Ja, dat is wel een beetje... Nou, heel tof. Ja. Ik vind die ijskast me niks. Nee. Maar dat die vrouw, maar dat ding, dat die Ja, gewoon, die vind ik dat goed. vond ik vet. En die stelten vond ik echt heel Ja, vet. waarom doen we dat gewoon net in Nederland? Hoeven ze niet de trap te pakken? Ik stelt nog een kleer. Ja. Nou jongens, dit weer voor deze Chill React. Ik hoop dat ze hem leuk vindt. Ik zou zeggen, jou een like, abonneer, En? reageer. Oh, Let even weten wat voor beroep was. Dat was dan letter. dat is een cool. Ja. Ik zou zeggen, tot de volgende video. Oké. Laters.